Jij kwam even kijken. Ik kwam even kijken hoe de winkel eruit ziet. Nee, ik kan nu nog even kijken, maar we is moeten straks, alweer, we moeten straks weg. Dus ja, en dan moeten we echt dicht. Dit is het verhaal dat Antoinette van den Berg haar klanten vertellen mat. Een succesvolle bennenboekenhandel die het Weddedwarren sluiten mat. In oktober vanwege de brand, te volle wettenskeer. En nou sjocht het er eens wel weer goed uit op het eerste eeg, maar ze kinderen net in. Zeker net nou. Maar ja, het probleem is inderdaad de tussenmuren die tussen ons en ogenblikje zitten, die zijn zeiknat. En de vloeren, en dat zie je zo niet. Dat is alleen als je vochtmetingen doet inderdaad dat het eruit komt. Maar dat is allemaal nat. Nou, en hier ook zie je, het trespuit allemaal komt langzaam naar beneden. Toch door al het water wat er achter vandaan is gekomen. Een oplossing wie gauw voen, aan de overkant van de stritten. Maar dit pand is op een nij verhierd en dus is de toverlantaarn weer daklees. Dat viel net goed. Een beetje een gek gevoel ook, want al die tijd waren we behoorlijk... we gaan door, we willen verder, we willen zo snel mogelijk verder. En nu weet je gewoon niet. Je bent afhankelijk van een huurbaas, je bent afhankelijk van een verzekering, je bent afhankelijk van een ander pand. Dus een boel factoren die je nu ineens zelf niet meer in de hand hebt. En dat maakt het wel moeilijk. En al wie ze al lang blieft dat haar zelfs niet hoe kwam is en weet ze dat er volle grutter leed is, dus viel de eigenaresse van de boekhandel haar ze stadig gewoon wel meer slachtoffer en alleenig steen. Dat op onze vrienden en heb ik wel een beetje het gevoel dat we er alleen voor staan. Ja. Dat er weinig mensen naar je luisteren of met ons bezig zijn. En zoals wat van de gemeente je hebt? Nee, niks. Nee. Wat vies daarvan? Vind ik wel jammer, want ik heb wel begrepen dat inderdaad de bewoners en dat die allemaal wel heel erg geholpen zijn door de gemeente. En dat is bij ons niet zo. We hebben ook vanaf het begin nooit wat gehoord. Ik heb wel 10 keer mijn naam, geloof ik, op een lijst gezet die eerste avond, die eerste 2 dagen. En iedere keer hoorde ik maar niks. Dan bleek dus weer dat mijn naam er niet op stond. Dus dat was wel jammer. Ja. De gemeente zei dat ze geen rol spelen kunnen in deze zaak. Ze wienen er voor de eerste opvang. Het is noodzaak voor de verzekering en de individuele winkelier.